Jullie hebben het grote festival georganiseerd in Zalerschaaf. Daar is al veel geld opgehaald. Ja. Maar deze mensen hebben ook een festival georganiseerd met Nederlandstalige popmuziek. En die hebben €600 opgehaald. En ze vonden het prachtig om dat gewoon te voegen bij jouw bedrag. En dat gaan we nu doen. Dus ik zou zeggen, voor de draad ermee. Bij deze. Bij deze. Ja, dank jullie wel. €600. Dank jullie wel, wij zijn er heel blij mee. En wat ik vervolgens ga doen, ik ga het geven aan de heer Kronen. Want de heer Kronen die staat nu even voor 058 helft, neem ik aan. Ja. Dus bij deze geef ik dan nu, alsjeblieft. Ja. En bedankt. Nou, helemaal goed. Jullie ook bedankt. Graag gedaan. En geef elkaar aan. We doen het met z'n drieën. Nou, ja, bloemen erbij. Oh, bedankt. Dit gaat naar 058 helft, want die inventariseren de precieze behoeftes die mensen hebben. Dus die weten ook wel hoe dat goed komt. Dat doet niet de gemeente, dat doet dus die organisatie. En ja, dit is toch een gelegenheid om er nog eens op te wijzen hoeveel mensen hulp hebben geboden. Van schilders die helpen mensen een nieuwe pand op te schilderen. Een bedrijf heeft laptops beschikbaar gesteld voor de mensen, want ja, dat ben je ook kwijt. Krijgen mensen gewoon een nieuwe laptop. Ja, en dat is het mooie. Vele kleintjes maken toch één grote. Dus de belangrijkste boodschap is, als je elkaar steunt en je helpt elkaar een beetje, dan is dat het belangrijkste, dat die mensen zich niet verlaten en alleen voelen na zo'n verschrikkelijke brand. Dus dit is een mooie weer een extra bijdrage voor 058 helft.